Het digitaliseren van archieven moet ertoe bijdragen dat we als gemeenschap groeien naar elkaar. Dit haalde Rita Chinfu, directeur van het Nationaal Archief Suriname, NAS, vandaag aan bij een bijzondere bijeenkomst over het digitaliseren van archiefstukken. NAS is in samenwerking met het Nationaal Archief Nederland al enkele jaren bezig hiermee. Zo zijn de slavenregisters en immigratieregisters reeds gepubliceerd op de website van de archieven in zowel Nederland als Suriname. Nu is het proces ingezet om de oude burgerlijke standregisters, namelijk de geboorte, overlijden en huwelijksakten tot 1921 te digitaliseren. Dit proces kan alleen op gang komen als de archieven worden vrijgegeven voor het publiek, hetgeen reeds is geschied. Die data die al openbaar zijn, die worden dus nu ingevoerd, getranscribeerd in een database geplaatst. En het streef is erop gericht om ze te zijner tijd ook online beschikbaar te stellen op de website. De website van NAS? Ons. En ook van het Nationaal Archief Nederland. Want op een gegeven moment hebben wij ook gezegd, we doen zoveel digitaliseringsprojecten met onze partners in Nederland. Maar het moet niet zo zijn dat de scans, de informatie, alleen beschikbaar is op een Nederlandse website. Toch, als wij zoveel inzetten, toch, en tijd en energie en expertise hier van het personeel, moet het natuurlijk ook op de website van het Nationaal Archief online beschikbaar gesteld worden. En we zijn nu bezig om een nieuwe website te bouwen, te ontwikkelen. De oude voldoet niet meer aan de standaarden, dus dat is nu even uit de lucht. En de bedoeling is dat we hopelijk, als de technische infrastructuur goed komt, op 12 april gaan we dat launchen. Die van de oud-burgerlijke standakte nog niet, omdat dit nog gefaseerd geplaatst zal worden. Het zijn persoonsgegevens, dus we moeten ook daarmee heel nauwkeurig gaan en voorzichtig. Alhoewel het al openbaar is, moeten we toch een disclaimer zetten dat er geen rechten online kan worden aan zo'n akte. Misschien een idee binnen hoeveel tijd dat zal kosten alvorens op de website komt? Nou, heel voorzichtig, hoogstwaarschijnlijk in juni, juli van dit jaar. Of misschien zelfs met de emancipatiedag. Toch in 1 juli. Het is een mooi moment om dan de data online beschikbaar te stellen. Chinfu geeft verder aan dat het online publiceren van persoonsgegevens een beeld moet geven waar wij als gemeenschap van afkomstig zijn. Ook moet dit proces ons meer inzicht geven over onze identiteit. Waar staan we als volk? Waar willen we heen? Om dat te doen, om onze koers te bepalen als volk, moeten we eerst weten waar we zijn, wat onze identiteit is en hoe we als volk die bindende elementen kunnen identificeren om gezamenlijk aan de slag te gaan. Ja, het feit dat men steeds in hokjes denkt, daar moeten we vanaf. Natuurlijk moeten we het eigene waarderen. Natuurlijk, ik ben een Javaanse vrouw. Natuurlijk moet ik mijn cultuur waarderen. Maar daarnaast moeten we ook bindende elementen identificeren om gezamenlijk het land op te bouwen. Er moet nog zoveel gedaan worden. We hebben geen tijd meer om in hokjes te denken. Dus het is een bijdrage van ons aan het bewustmaken van het volk van Suriname, dat we gezamenlijk aan de slag moeten gaan. Natuurlijk moeten we eerst weten waar onze roots liggen om dat te kunnen doen. Onze eigen identiteit vaststellen. Bij het digitaliseren van de oude registers van de burgerlijke stand zijn heel veel vrijwilligers in zowel Suriname als Nederland betrokken. Ze houden zich bezig met het transcriberen van deze acties voor het digitaliseringsproces.